Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato wala mala ala de Lucenda, de Ronald dala mala we barden kon Arki anyunsu fu Sranan San E Psa sobuso Sranan San E Psa de ni foroisi gadri acte tuin wis pede afi kon bak kon face de ko teki kik I Arki en I Luku they take them bumboskopu. En mis don janga mi one time brother, Ruth. Ja, Master Gambo. Ik zei taki, o accidents map hardness tour en de bangi ko Arki den tori. En pos mi begin map bar ala des ma orina tracé, ala de diaspora, ala sernamang setana tracé. Nederland, Duitsland, Griekenland, wie spede, we baruan odi. En nogmaals, tide wat tak tori, omdat tori de taki over energie en hoe dat bepaalde sma ook in een vakbond. Je legt bepaalde zaken uit. Maar uno van programma die we proberen te kasan. Tenminste, aan het proberen we tak prijs van de zande. Anders maar zeggen. Asasante, omdat Luku Archiman Luku man, wansan mi wan legu uit. Tak verstaan wansan is tak jabi zwart kijkers, jabi sma de hoor karak. Alekte los wan kuku. Dan kan de buurvrouw daar zeggen, de hoor karak van kuku fadong. Isapte de man taka kuku fadong, dat wan taka kuku no los boom. No. Dus de hoor karak alleen dat abuansan heeft taki. Omdat ano wan doen best. Ja. I verstaan ano dene vaarwater. I sabi toch, de suku elemponyo in okoro barafu. Yes. So, dat we begin sorti de. Want we takip chinso justitie en politie. Juspol. Tori. Want dat same verstaan, dan same eshi, same ondrofena tapastrati. Dat jersey. So lees me praxis dat na man as koutu no man fu naka proces verbal of na wana no wani of na lesi. Ja, Master Gambo. Maar voor zo'n na sanati, Ja. om ik president leg want tori uit. Voor zie, dat ook op je moeder para. Dako archa president. Dat probleem van middelen is een issue, maar het is niet zo dat men niet kan functioneren. Ja, op dagbasis tanken er 1500 voertuigen van de politie. Ja, maar hebt u, Ja. ik heb de minister van Financiën dat eerder horen zeggen. En ik denk, maak een scan gewoon van waar die auto's zijn en, Ja, en dus wie die op- daar niet thuis hoort. Die lijst is gegeven aan de minister van Justitie en Politie om te screenen, om ook te zuiveren daar zo. Want ik heb ook de overtuiging dat er heel wat garbage in het systeem zit dat ook gaat tanken op kosten van de staat. Dat moet allemaal aangepakt worden. De minister heeft die bestelling van die 30 voertuigen al gepleegd. Ik weet dat het niet voldoende is. De minister van Openbare Werken heeft financiële middelen vrijgemaakt samen met Financiën om meer auto's aan te schaffen. Die dingen gaan komen, maar begin alvast efficiënt om te gaan met die organisatie, met de middelen die je hebt, met materiaal wat je hebt. So, dus dat want heeft me verstaan president pong. Dat want witte jongens in korte broeken botaki, je moet roeien met de riemen die je hebt. In begin do fosi, I bartak minab disi. Asa de wan mooi sani. Isabi tok. I opo yogo borwan patu de konshitaki na binya oli. Meka grutanga watera. Ja. Ano de eetbaar. Ja, ik bar. Zeker wel. A de eetbaar toch? Ja. Dus dat a president heeft bedoeld. Tak luku no. De man bestel autoji, maar if waji no de. Ik kan improviseer. Isabi toch? En mi, moto in een branche pe, mi leri, fika improviseer met een simpel voorbeeld. If mi no abwan biji scan pes ma mus wakap sana ini, mi na ba money if buy a biji scan, dan me buy one hand scan. En een handscan na serif woroko ay dutu, alleen na nog geweldig zo, maar dan mi kan scannen asma. I verstaan toch? Zo, dus dan, sa president heeft bedoeld taki, des code, aan minister van Justitie en Politie, dan mi vind taki, mi no sabiara, maar de man taki, door veel te vergaderen, te je taki, en de man is taki je poti vinger tapa pols, ines dong, e luku tak ai, mitjes een rapport, taka no de teka rapport dat lek dekking. Dan ben je altijd een goede baas, omdat hij nee worko bombasisme, worko manelo bombasiara. Nee. Je verstaat? Ja, dat is zo. Zo, dus
En dat je ziet ook bepaalde sani. Je ziet de harde na ves winkri. Ves bepaalde pressie. Pe eigenlijk bijna sebura net in. Maar ze niet chingo bonra winkri. Nee. Vijf en a torda. Ja, maar Gambo, dus dan, je ziet, sa president legt uit, ik zei je tak ook toe, Ja. je ziet dat bepaalde school, nou allemaal er, want Nee. de boeverwang, de man scherp, dat Ja. is sabi. Ja. Maar je ziet bepaalde wang, de man is bang, de man is dong, de man is een probleem. Kijk, Fossi, misabete, dat man young boy, Ja. dat was schoot op sa in burger, Ja. dat was aanrijden, was San E Psa, aan mij stop. Aan mij grijpen. Aan mij grijpen. No, dat heb mij tak, no, dat bellen verkeer. Terwijl aan mij dit heb ik ba. Ja. Dus ook toen je ziet dat, ik zei dat in bepaalde pressie, je ziet mij onder het balkon, en doe de tori. Ik Ja. raad toch, als goed je wakap sa, Ja. aan mij tak next, want aan mij nog, ik heb verantwoord om onderzoek aan zaak. Nee. Wil je zeggen, van vrede, maar zeg Gambo. Te je kiezen, die een job, Ja. dan moet sap dat je een risico de. Risico Risico de. de alle passie. En je moet de euro naar behoren. In een contact, ja, dat dan nog mee. Je naar school toe, Ja. euro. Je bent eenmaal 24 uur in dienst. Ja, tuurlijk, Sasa. Isabi toch? Asa de wa mooi sani. Ja, skoutu. Da ibur ma bari fufurma dape. Da yo hara deken tapi ede. Ja, Ino yere. dus dat is toch. Ja, bistrafa gadoyara. Ja, want die sanat is stormy toch. Je ziet toch bepaalde sma, je gaat bureau schrijven. Ama ay luki schuin, ama berekent tak nog kami wan. Am na kwam proces verbal en dat sanat ook toch. Ja. Maar ook toch. Omdat mi ab een simpel voorbeeld. Mi verijdel een zelfmoordpoging. Ja. Isabator dat toch. Is dat wat hoor. Ja. Dan mi pura a gef nasma anu en zo. Ja. Dat die des koutu kom. Ja. De man teka gef, as sei die bede na vrouw anuf bekota sil fagaramak zoon. Ja. Isabi toch. Ja. Dat is koutu gwe. Dat mag bang. De man banga mi de man no aksi mi noti, de man no chamiga bureau. Funa kwa PV. Ja. Dat de man sena vrouw gwanga wa man gewoon, want wa man lombarda petaki. Ik ken die vrouw. Ja. Da man chara vrouw gwe, dus a vrouw zelf no chishi epi. Klaar, akba. Akba. Een probleem los op. Skoutu kom, mi kontak. Mi de aanwezig. Alekte workata op een post. Ja. De chef kon it napu. Maar je functioneert niet. Dus dat die. Je functioneert. Dat die. Je bent daar op post, maar je functioneert niet in het. Doa workolek fijn moest doen. En dat nou een probleem die de. Ja. Maar trase die tak van laat hem tak van batjouw. Ja. De borgo ook toe. Ja. Moest verleende medewerker naar school toe. Want heeft de merk op tak was aan een gro. Isabi toch. Le gargasok. Ja. E gro kon dechi. O tjouw een probleem. Dat je hem antameren. Ja. En die aptrapu. I gona agent 1. Agent 1 ne reageer. Je ga agent 1 en basi ne reageer. Maar basi dat abuan basi ne taputu. Ja, ja. Dat je gona dati. Talanga je door tapege. Ja, ja, ja. I verstaan. Mek een oplossing ko inatori. Want if je no doet dati. Want ja soms maar. Dat je komt op een gebied voor normen en waarden. Ja. Isabi toch normen en waarden pe. Somang e berekent taki. Mi da woro ko me chismi money te muntapu. En de mij mek overuur. Ja. Isabi toch. Dus dat. En dat je shibaka. Voor moet denken, denk. Want de minister Financiën, bare ore ede. Ja. Isabi toch. Owe ore ede. I verstaan, want kan de onrechtmatig smai gogo tank toe. Alle dit hoor dat hij. Ja. Iemand controleert hoor dat iemand En Gambo. dat president, aksa minister, dat screena Jimmy. Ja. Je kan het aantrekken. Isabi toch. Ja. Mi oroko onder een directeur, dan mij die een opdracht. Maar dat de man het doa oroko, dat man tek me, dat man te mi takeren, no man gaan weer. Mi wan niet doa sans, dus dat man bypass a her top. Ja. Dan go dan onderzoek, dan kom tot de conclusie, dat Ja. is natori. Ja, ja, ja. Ja. Maar kan de man dek man, Ja. isabi Dat toch is waar. promousani. Ja. Mana manga je bari na manga je belaste monego. Ja, onbelasting monego. En ook toe de criminaliteit. Nee, hou op, want je ziet, ze hebben dit niet ziet u toch? Iya toch, De man die ook tranga. de mai woroko teranga, wis fight draien, terwijl Ja. de man abster na nationaliteit, terwijl no abete man no pis berede suku. Ja. Isabi toch, ano fura mai furu. Nee. Da mai woroko, amai shoga en misaptak de mate shoga teranga. Ja, man. Na furku mate gomi Meneer. plat neti. En bijna amana, wat zijn het? Aan de schafte. Amane Skafte no skafte. de. Amana Friday bijna. No, schafte Maar no mij de. worko.
De go rova man. Ja. Je go jama man cherry. Ja. Dus de preventieve maatregel, want fossi skoutu be de zichtbaar. Ja, ja. Je sabi toch? Mhm. Vooral in een buurtie pe een scoutpost de. Ja. De mek de a buurtie verstaan dat ik kan go staan in balkon, want als a patrouille op sadja. Ja. Je sabi toch? Ja. Nu heb je dat soort dingen niet meer. Nee. Nee. Ja? Helemaal niet. Nu heb je dat soort dingen niet meer. Nee. Nee. Nou, lassani, je sabi toch? Wie is een zwerver aan een pressie sang en meka pressie onveilig. Is een situatie die ik ook heb meegemaakt. De melden scoutu. De scoutu is niet gewoon een instantie. Maar na scoutu go naar instantie. Van instantie grijp in. Ja. Je Ja. verstaan? Want dat burger ook naar school toe toch? Ja Maar toch? dan bereiken dan school toe kan je minatori. Ja. Hoe maar dat in een konja of weet ik veel. De politie is mijn beste kameraad. Juist, maar soms je bereikt dat je moet je soms naar een bureau gaan. Want tegen naar een bureau. Ja. Voor doen een klacht of zo. Ja. Dan moet je uren wachten. Ja. Of want zijn zijn niet of zo. Ja. Wat voeren kon, de voerman kon niet of zo. De belde me op. Dat is een niet toch? De Ja. belde me op. Dan moet ik mijn vrouw ook komen. Want vingerafdruk toch? Ja. Aan mijn kontamara. Ja. Maar dan zeggen we op schrijven me also. Huh? Min op schrijven me also. In een vast noti. Maar dan dat van mij doen dan. De klaar het ook. Dus jij dan. Dus jij bereikt dat je like burger jongen. Betreft nog guara, libasani. Maar dat is het niet. Nee, Je dat moest- no moest de. Nee, en op de iemand bij dat school toe. Dat school toe dat je over een uur zijn we er. Dan De- moet kom. Dus heeft de mij klagen dat vervoer nog de, want dat nou weg van de minste Dat- weerstand. Sommige ekaring. Ja. Weg van de minste Ja. weerstand. Vino dwasani. Ja. Je verstaan? De tak vervoer nog de. Dus dat- Bij de man bestel vervoer. Vervoer Ja. er komt. Ja. Maar roei met de riemen die je hebt. Voor Dus- je pa borgo. Want ik kan die familie, ik kan die ma, ik kan die pa. Dus dat is. Isabi toch? En op buitenlanders naar school toe jaren. Naar Sranan. Ja. Je verstaan dat we artje een pokoe. Oh, mi dansi bobi bobi tutula makama. Oku batini, oku bandie. O seme dadi. O mamie, nini to. Oja o mini dai. Mi kama sunu. Ona kwa fai, ona kwa mi. Fireman sauta tu enkaba Boy sauta tu enkaba Kapasha sauta tu enkaba Kankaman sauta tu enkaba That make me ne focus, me follow for the offers. Why come out today? Angai hocus pocus, and me de no my pay. Wanna judge I rule me subtract the create the model fuko fool me. Mami, I not the biggest ma eluku me. This was all I was. Think tak yo suku me. Te umita strati in me, I you know ma luku me. Wicked boy, and now me back. Zo, doe je dat de machine dat de na kankamang en a president die staki en nou een kankamang aan een vredeftek beslissing. Yes. Omdat je tek besluit, je tek beslissing voor zijn kompong. Je verstaat dat met dekati. Ja. En als je a president die zei ontbijt pretty, kroite de era. Ja, no? Ja, breng je op je kroite. En Ja. kroite je atito. Ja, dus dat is. Is dat toch? Dus dat. Zo, dus dat je begrijpt dat je, Hm. pa president die zei maar kroiti en dat daar moest doen sani. Hij doet doordacht, Ja. hij regeling, hij Ja. city. Dus dat hij kon lukken sani, want no, hij zat die de man en meki, de man Energie. die meki bar over energie, als stroom, tori. Boy. Want san die bem los op om een jaar terug. Die daarna deed, want je jere in een vorige programma bij aanba, Ja. dat er na abamoro lagi stroomprijs. Ja, dat is. Dus dat want ik een subsidie bij heb, Ja. bij de zwaar. Ja. Isabi, en de president is dat nee, want u kan doen terasa Ja. nanga money. Ja. Isabi toch, want asan fa stroom san na sumay lomboto na sumay nyamba chow. Mhm. Isabi toch. Mhm. Dus mga yuna na Sasa Bhaijo korma welomboto. Ja. Dat de tramang die abdeke weldig beetje apparaat, beetje disi, beetje dat je gebruikt om in die stroom Ja. veilig te laten ding. Mhm. Isabi toch dat de mate nyamba chow. Ja, want de president legt uit ook toe. Tenminste, volgens de man Beijing naar een stroomtori. Ja, Dat de man tak aan een vakbond voorzien. juist. Dus alle de man kon, rafaksuur kon,
Biveles. Ja, laat de Alle de mensen Ja, komen bijeen als vals. Ja. Alle de mensen komen bijeen. Check a tori. Want a president, like say taka president tranga. Ja. Maar net ik heb beslissing eeuwen. nee. Dan moet taka a volk In samenspraak. Juist. In samenspraak naar een vakbond. Dat is maar locatori. Mhm. Maar je begrijpt, no. We gaan verkiezingen. Ja, Trari. ja. Je sap, de elkaar een kwaadwillige. Voor je taka dat baga ina. De man nga takurdu. Juist. De De man man dat nga de. takurdu, want de man dat is zo. Uh-huh. Boro. Pa Okay. doi de, a Oh, boro. okay. Want de mij kraak. De mij pusu, de mij ber doi. Ja. Isabi toch? Mhm. De man bakau so voetbal de mij play. Juist. I verstaan. De man no de nga sanipe recht en wet de man play nga sanati. De man onborsu. Isabi toch? De man jap. De mij jab. Koop ik geloof. Stimuli. Juist. Isabi toch? Dus Dus- dat is. De man is zoeken terwijl asan na potu e de kawang fuk moto uit asani. Want Ja. in een energiecrisis, mota ini. Ja, maar daarom allemaal taka nga vakbond. En de man look alle de tori. Mhm. De man tak jere no. Hoe zit dat dan zo? Dus huishoudelijk, dus de potisma. Ja. Toch, de man tak jere no. De man ik gebruik 400 kilowattuur. En Ja. het voerwerk, maar zeg Gambo. Ja. Abon dus wat ijskaas, dan het lichtpunten en zo. Ja. Dan, top zien het door 400, ze weer 300 door Ja. 300 zoveel kilowattuur. Wat moet toch? Ja. Dat de man tak jere no. Dan de man, dus 400, de man berikan naman, tenang 900 kilowattuur. Ja. Ik kies subsidie. Dus Maar wakti je wakti. Want om niles bij aksimi. Ja. Tak alisa sani. Ja. Mane verstembung. Ja. Dan me ku borke morop chinji om De niles. man tenang juni, de man Ja. kies een soort subsidie dat. Tanga juni, Dus tot en met wakti juni. 400 kolo. Juist. De mij jep you. Ja. Dat want taki, de mij jiwa ademruimte. Mhm. Fi zet je huishoud. Ja. Fi go budgeteer. Ja. Go set you libi. Ja. Want je is money toch, je hoor ook Ja, toch? natuurlijk. Dus in feite de maatregel die ze na Sasa Bhaijo Kromo. Na maatregel fusmadi in verdienste a woroko a zijn pensioen a bepchi a OV. Ja. A zijn bijkomstigheid en Ja. koti. Mhm. Dat a kan dek. Dan a regering go weja san go wejen kon da luku tak jere no. Dat is maar de gebruik voeren. 1500 kilowattuur. Ja. De man had een keer subsidie. Nee. Want met eerlijk, die 1500. Ja. Dan, ja, vriezer, ja, airco. Ja, eigenlijk alles aan in osso. Dus eigenlijk, Je begrijpt toch? bijna je tak ala camera wan ijskassie. Nou, ik hoorde dat ijskas. Airco. Wa airco. Airco lijkt me beter. Ja. Zeg je toch? Mhm. Ja, airco dat per. De Psa 1500 kilowattuur. Ja. Want die Psa dat die. Ja. Nee, ja, maar money toch? Nee, abe ja. Want if je kan bij een 3-4 airco, pot die alle de camera. Ja. De Psa dat regering tak nee. De manati, une, subsidieer schreef de mijn pai fonds. Volle pond. Volle pond, de mijn pai slag dat die. Ja. De man, sang, ik gebruik dan 400, dan 900. Ja. Ik kies een subsidie. Ja. En de man tak jere no. Normaal, wat voor barkie, ik pai no, Ja. gemiddeld, kotak wa 500 zo, 535 daar Ja, ja. ergens. Ja. Toch? Maar als je go pai naar een verhoging, dan je door 700 zoveel, 735. Ja. Dan maak je een korting. Dus een verschil voor 200 zoveel. De. Ja. 200 zoveel, je pai Ja. moro. Ja, ja. Want dat je pai no, 5 barkie. Ja. Ik raad het toch. Dus daarna maak ik hier no. Ino vergiet bepaalde tori. Daarom is dat regering was doen naar een vakbond, Mhm. naar bepaalde maatschappelijke groepen, Ja. voor look at tori. Daarom maak ik hier no. If ik hier maar kort in dat hier. Ah ja? Ja. Dan wil ik naar, is dat 1800 geluid. Ja. Is dat 1800? A 1800 gewoon. Koopkracht versterken. Juist. Ja. Is dat beter dat belastingschijf schuif doet toch? Ja. Van 700 zoveel naar 9000 zoveel. Ja. Ja, toch? Ja. Dus alle dit toch dat de man bij je lukt dat hier no. Wat schuif van dat die? Wat lukt toch dat koopkrachtversterking? Ja. Laat die wel lukken ook toe aan zijn dat de mensen van 3500 bij. Ja. Alleen moet pajaslag. Fika pajaslag. Dus Juist. in feite, sa regering die ze doen, Mhm. aneji voeding, hij voedt je op. Juist. Hij leert je één, Ja, ja. in de zuinigangasstroom. Dat vooral. Ja. Dat vooral. Twee, hij leert je figo budgeteer. Ja. En hij leert je dat je sano kano musu. Juist. En zijn regering legt afvallig uit. En
Ja, je tak de man, de kwaadwillige. Ja. Heb ik aan de man baka. De man die abi suta do. Juist. Aso dominee Polana Juist. bestaki. De man legt bepaalde zaken uit. Omdat, als subsidiesang als staat het EBS, Ja, toch, op jaarbasis, ja, toch? ja, If you look up subsidie dat die, Ja. dan man dit op ongeveer een schatting van 4 zoveel miljard op jaarbasis. miljard SRD. Ja. Isap se kan doanga monda. Juist. Dus dat de man wat jaring op 2 zoveel miljard. Dus de Dus man dat verschil, juist, dat verschil. Ja, mijn zakken. Juist, Saaf safri. juist. Dus in feite, na lekte ja bloeddruk. Ja. Dat rete etaki, ik kan test zo doen. Mijn om nyameng. Dus dat die. Ik verstaan. dus Ik kan dat- test zo doen. Ja. Mijn om nyameng. Juist, dus dat is eigenlijk. Sorry. Dus, Uh-huh. ja. Dus sa regering die ze doet, Ja. angayu, hij leg je uit taki, inom ko duwan sanif boroko yu nechi. Juist. Isabi toch? Juist. If je maar minimaliseer asani. Ja. En ja, trasantu, if je want pot bigi fire bigi sani, dan je go buy fire karasan, zonnepanelen. Dat Ja. ook toen nog een uitwijkmogelijkheid. En dat die, wan pai ma je me kiara. Ja. A zonnepaneel. Ja, maar zeg Gambo, dus je look hem ching, dat de man zei gebruik de 1500 gualok toe. Want aan investering, Ja. biji dat misabi. Ja. Biji. Maar bij de kleine man, Ja. Chimang, Ja, je bent ook over 400 kilowattuur eraan. ja, 3 dan 4. En die hebben aan dat 300 kilowattuur, dan heb je een ijskast, ja, lichtpunten. ja. Je kan je wang airco kan de, even kan de. Als je bere Maar even. dat team let tegen de. Nee, Je grauw toch? ama bij Euro die Juist, dus dat kan. Maar UNO, tenminste vanuit het programma, is dat we taki, at doen aan jou. Ada you Van toch? jou in gebruik is stroom. Ja, Want, Luku no, if jou een huishouden, ja, en isabat je verdient 9 dusukolo, ja, met de kwasani, ja? ja. Dan no denk je dat je doen aan je vrouw, dat je vrouw jaren nou 9 dusukolo gebruikt, maar dat is 3 erko. Sumas kopie. Ja, dit ook. Dus, je moet Luku tori, zit je huishouden. Nou, ik wel laten zitten in huishouden, toch? Ja, zo zet dof you Yes, do. if setting dat jaren nou, aan 9 dusukolo abi, make is van 18 bij, kan er, want de man op 60, ik zeg, of je ook toe, Ja. 17 zoveel. Die man tak jaren nou, wo, aba ijskas, Ja, lichtpunten, maar televisie erbij, dus aan Ja. televisie erbij. Maar dan we bij een airco, maar alleen te go sribi, Ja. dan wil het maar even. Is dat niet even toch? of kourostje. Juist. Hoe Dus- kan gewoon er aan wallen. juist. Dus alle dit door dat die. Ja. Die check schreef, laat het doen een deal. Je doet dof you. Juist, Alex zei dat niet toch? So, want je ja zo, ook toe, maar want tip, fuji desma. Te heb je ijskassie. Dat ijskassie doro. Abuan rubber. Ja, erg belangrijk. De sukuang tirichi kolu, of wan tirichi 10 kolu of 100 kolu. Ja, De soeteng efficie epsa tussen a rubber en a ijskassie, dus tussen a doro en a amma ijskassie. ja. Dat want ik hem karakul monteur fi kom. Wat een liedje. Hij lekkie. Mhm. En te hij lekkie jo. Au hari stroom. Dat was die zo, ja. Au hari stroom. Hari stroom. Dus ala de santim Ja. go luku. Ja. Ja. Im get check de soort sandati. Want dat je lombari mi gado. EBS chirmi. Lante chirmi. Terwijl je chiri serefi. Ja. Ja. Die verstaan Ja. ala de sandati. Je moest get let op. Isabi. Want in de bigi kondra de sandat des my luku. Ja. Isabi toch? Mhm. Want je abi, witte jongens in korte broeken, de manate op de huishoudboekje. Ja. Ja. Dus de mama, je moest hebben je huishoudboek. Dus de wedi gotak luku, amundi su die sommen uit. Ja. Da ko suku voor een so. Mhm. Kono suku charen go moro fara. Afen tu, want kan de shaak friari. Ja. Da kan de want chinso moro. Maar dat, im spar gomitator Ja, dat. die. Isabi die. toch, dat lanti no manji. Nee. En die sabi dat je tegen wan boda. Wan Ja. kipisa, of zo, nou wan band. Ja. Dus dat zou teki atramu vriend, toch? Dus in Chibaramon dat potief de Juist, gas. nee, Ja. dan wil leggen uit dat ja, naar regeer, nee, naar jou. Ja. Ik snap dat die orgaan dansie, in Ja. zo. Ja. Bent kon allemaal met plezier. Baka 1,5 maand tot 2. Ja. Je kies een rekening. Wat allemaal geregistreerd, toch? En daarom ik de man taki.
actie baka. Asarap moro actie fesi. Ja. Want if de man kap yang a sefa actie, burdu, Ja. de man ka hechte, maar if de nak yang a baga sefa actie, takur burde tap times ni stiara. Dat is zo. Talanga iere in wende ka bloeden die sanga dati probleem ya bif gwa atoso. Ja. Dus kono mek desan dati psa. Nee. Isabi to. Dus meku proberi fudu asani en daarom mek met tanta ken a regering dis neji fude ma ei fudi op Ja. fikang marchi wana in de mioji wan tori. Ja. Me wan dokter a Holland. Ja. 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 Da a energie sani probleem de da peteto. Ja, altijd. Ja. Altijd. Da asmata kiere no. Gasstok. Ja. Oekraïne tori. I verstaan. Da asmata kiere no. Hier die me weer de korositein me oso. Mine lid verwarming. En dat bespaar ik 500 euro. Bezuinig dus. Jij bezuinigt. Ja, Dan ja. bespaar ik 500 euro. Ja, ja. Isabito. Uh-huh. Maar waarom kunnen we dat hier niet in Suriname doen? Dus dat. Dat die? Nee, maar we zijn verwend. En dat nog kan. Verwend? Want we zijn geen zorgstaat. Ja, ja. Ja. Want van zorgstaat serf de. Ja. Like Holland naar zorgstaat. Ja. Isabito. Dat beserf de mijn marchi en de mijn wedgie. Je verstaan. Ja, ja. Dus, arti man luku man na Sasa Bhaijo Kromo. Sawe tak operator disi. Na you libi, na you sani. En mek alasma, mek moeite voor doe en best. Dan heb je minder geklaagd. Ja. Isabito. Dat vooral. Want if ine do not it day oppo. Wanneer je skoifi futu, isabi je skoifi futu ke suku wansani grong kande go to de na grong. En is ook zijn niet aan. Je suku sani ni anu. Dus dat die? Dus dat, yo, altijd wan reden of klagen of kosif tak lauw, Ja. tak bebouw. Ja, ja. Je verstaan. Maar if je de bezig worko, je idee de tapa worko die je doet, je no ap ten fluku Nee, doet nee. want tarawan. Nee. Nee. Isabi Want je rokt toch? je worko je de bezig. Ja. En isabi, de man taki, a bezig die je de, no op leeftijd. Nee. Na teno mamoro, daarom mek mi taki, ina granisma, na sma di no ma yep de serf moro. Dat de grani. Maar odi ma yep you serf no grani. Isabi toch? Ja, ja. Dat je doe je best, je mek moeite. En zo a regering e proberi fudu op fukan de zelfstandig. Ja. Fukan napunom de afhankelijk. Isabi toch? Daarom mek je a belangrijk. Want te luku Facebook. Is zo me worko de ma suku worko ma jongen. Ja. Awe je arbeid. De ma suku jong boy fu train de man. Isabi toch? Ala sei lanti ab instituut pe ila drop out. I kan go leren wan vak. Fi kan de wan man of wan uma in een maatschappij na alasani. Mek de troes de mek de go suku de informatie dati. Lek de luku TikTok herdei. Isabi toch? Ja, ja. Dat er informatie heb salet onder je noso. Dat tamara tishi atrawai doen. Dat yo taki ai tembe sabi. Dat die. Maar tembe sab de era. Natuurlijk. Zo. Maar eerst taka yur toro jongen. Ja. Jongera. Met Mene tijd. Amane juwan blo. Nee, maar dat ik stop nu. Stop nou. Zo we arti man luku man na Sasa Bhaijo Kromo kodorak bafa programma. Dat lek sawe taken. Asan no aba leeftijd. Ja. Jong geleerd, oud gedaan. Isabi toch. Met moeite na ngai serefi. En zij moest doen. Na moro prenspari. Isabi toch. Te mi etakin trusiani nagron. Da we zien het trusiani nagron. Maar if isap me kwan bron baisigri. Isap me kwan baisigri. Isap me kwan radio. Professionaliseri serefa ini. Fika fenwan fi sensiang. Maar mi taki. Trusiani nagron. Pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De het napek wan jaja sarna ma. Of wan jaja sarna uma. De het tak. Ai. Disi na mi verdienste. Met aku granta heeft idee. Ja, maar trouwens, volgens mij tapu mag tak even toch over energie, want midina san dat mi sabator toe, mi betekent ba, soms doen bel IBS op, dat aksa die aansluitnummer doro, dat die aansluitnummer doro, dat moet die dat je na zo'n periode je moet die meterstand door. Erg belangrijk, meterstand doorgeven. Bel IBS op, erg belangrijk. En met Aksunu vanuit dat programma is ook toe. Dat trouwens doet dit op straat. Hoor je kondressen naar kring.
Dat je kan nak tapi bosu. En tak minawa sa namang. En me yip senang tangkring. Met aku grand tangi. Ate wan tralis bapa. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up.